Schilderijen, moetsen en diggelkwot. Natasja, wat heeft die man nice die on? Een shirt met een logo erop. En hast je dat zelfs maken? Ja, dat heb ik zelf gemaakt. Dus, En is dit nou echt onderdeel van deze kunst en kitsch van Jim? ja, het is de logo van een culturele hoofdstad. Het zijn een paar kunststukken van de 20 cliënten die het op de Kunst- en Kidsdag haar werkzaam letten in de kanselarij in Ljouwert. Dus ik kan samenwerken met Culturele Haardstad, het Erfskip en Talent als organisatie. En wat we hier doen, dat is alle producten die we maken op de dagbesteding, om die te tentoon te spreiden. En te beoordelen te litten door een jury, een hele deskundige jury van designers en ontwerpers. En uiteindelijk komen er mooie producten uit en dan nog mooiere producten. En dat had alle betekenis voor Culturele Haardstad 2018. Want, wat zal er gebeuren met de stikken kunst die hier uitzocht worden? Nou, we krijgen al hier memoreerd in deze zaal dat er in 2018 ontzettend veel toeristen hier komen. En we hopen natuurlijk dat ze alle hier voortgaan met een souvenir van Culturele Haardstad. En dat er net onderop zit Made in China, maar dat er onderop zit Made in Friesland. En daar willen we heel graag een bijdrage aan leveren. Het artistiek team van het Erfskip, de souvenirafdeling van Culturele Haardstad, beoordeelt de kunst van de cliënten om te zien wat geschikt is als souvenir. De souvenirs die je maken binnen, let ik op het gewicht. Want meestal wil graag ik meenemen naar Hoorst en vaak in dat boeten Nederland. En het moet dus net echt kwetsbaar wezen en het moet praktisch wezen. En deze producten kunnen misschien wel in jouw winkel komen en jou houdt wel wat zien, want jou houdt wat in handen. Ja, ik ben hier helemaal lyrisch van. Een mooi kitserig Culturele Haardstad en mijn op achterkant Friesland 2018. Het is een mooi stevig kopje en je kan een koffie in mijn lekker likeur kun je in winkel wij. Dus ja, dit vind ik zelf hier van de toppers.